Ik krijg een heel gek mailtje binnen. Hoi Wim, is het nog gelukt met het inleveren van de tapijten? Vraagt Twan Schaap uit Schoonhoven. Wat is dat? Doe je ook een tapijten tegenwoordig? Daar gaat het over. Ja, nee, wij hadden... Ik was gisteren met Joey, die... Onze cameraman. Ja. En ik moest eerst naar Joey, had ik afgesproken in Haarlem. Voor koffie met Kief, neem ik aan. Voor op de app, waar iedereen naar kijkt. En toen zei ik tegen Joey van, ik moet ook nog even wat tapijten terugbrengen. Die hadden we op zicht gehad. Oké. En? Is dat gelukt? We hebben ze teruggebracht. Nee, we willen mensen graag weten of het gelukt is. Nee. Wat was er mis met die tapijt, als ik toch zo vrij mag zijn? Nou, we willen ze kriebelden aan je kont. We willen nog even verder kijken. Oh, oké. Okay. Ja. Maar die kun je wel op zicht even liggen en dan neem je ze weer mee en dan kan dat gewoon. Ja, die een hele aardige meneer van een tapijtzaak in Amsterdam. Die kwam even die tapijten neerleggen en hebben een nachtje naar gekeken hoe die tapijten lagen. Ja? Ja, ik vertel jou alles. Doe je dat nou echt? Ga jij gewoon een tapijt een dagje op proef nemen? Nou, jij moet toch kijken of dat een mooi tapijt is, of niet? Allegaan, man. Een tapijt is maar een tapijt, man. Nou, waar ga je dan naar kijken? Maar ik geloof dat Wim weer op een hellend vlak is. Ja. Ja. Ja, maak wat zorgen, Wim. Dit is niet goed. We moeten een beetje kijken of het bij de kleuren past in huis. Oh, jezus, Wimpie. Ja. Maar hoe doe je dat dan? Dan pak je een kop thee en ga je samen zitten kijken op de bank zo? Van, onze binnenhuisarchitect. Nou ja, wij... Maar dan was die vent was zeker wel blij mee dat je alles terugbracht. Nou, hij ochtend werd teleurgesteld. Ja. Wat zei je? U hoort nog van ons? Nou, we komen erop terug, zei ik, ja. Ja. Weet je nog hoe die heet? Fourmani. Ja, Fourmani. Wel een goede tapijt. In de Beethovenstraat. Enorm aardige man. Hij heeft prachtige tapijten, persische tapijten. Alleen niet voor jou. Maar op. Ja. Nou, ja, wat wou je voor tapijtje? Persisch tapijt. Nou, we kijken weer verder. Ja. Ook bij hem. Wou je een persisch tapijt? Wat? Een persisch tapijt. Ja, zoiets. Dat weet ik ook allemaal niet, wat voor tapijt dat maar zijn. Maar weet dan eerst wat voor tapijt je wil, voordat je verder gaat. Nou, het ging een beetje om de kleur. Okay. Om de kleur. En, wat was dit voor kleur? Nou, we hebben een rode bank. Okay. Oh, jezus. En, nou ja, bordeauxrood, zeg maar. Bordeauxrood. Ja. Dus we zoeken een geschikt tapijt. Maar dus bij rood past alles. Ja. Nee, maar Wim, je moet hoogpolig tapijt nemen. Als je nog een keer een wit voor de open haard wil maken. Ja, dat zit er al niet meer in, hoor. Dat, nee, dat is voorbij. Nee, dat... Maar als er nu mensen kijken die maar tapijten Wim, hebben... Maar wou je deze kleur tapijt? Dit beetje. Nou, hij was een beetje crème. Zie je alles op? Ja. Wijnvlekken. Ja. Nee, maar we nemen het nog in overweging. Ja, maar je drinkt geen wijn meer, dus er kan niks opvallen. Nee. Dus dat we laten die vogel uit Volendam uit het programma van die inrichting een keer bij hem langskomen. Kees Stol. Kees uit Volendam. Kees Stol. Oh, die vind ik leuk. Die vind ik leuk. Nee, maar dat is geregeld. En als er mensen zijn met een tapijtenwinkel, die kunnen reageren nu. Ja, ja. Heb je al zo'n blauwe badjas eigenlijk? Want die moet er ook goed bij passen bij die bank natuurlijk. Ja, nee, maar op een rode bank, zo'n blauwe badjas of dadelijk die mooie chique zwart. Oh ja, dat is een klein probleempje. Dat is meer aubergine. Nee, de boot... Kijk, die blauwe zijn er gelukkig nog voor de Sinterklaas... maar de boot ligt vast bij het Suezkanaal. Serieus waar, dit? De boot van de zwarte badjassen ligt vast bij het Suezkanaal. Echt? Nou, kunnen we niet daarheen rijden dat we ze even halen? Ja, dat zou misschien een optie kunnen voor zijn. Voor de kerst, of niet? Maar misschien jij als coördinator van Talpa dat je iets kan regelen. Maar hij ligt vast, de boot, dus het wordt ietsje later. Dus niet volgende week, maar 2 weken, 3 weken... We doen er alles aan. Zal de kerstman niet blij zijn? Is ook beter een zwarte badjas op zo'n rode baan. Voor nog meer hoogtepunten, download onze Veronica Insight-app.